De VP heeft in het parlement gezwaaid met een document. En misschien heeft hij zo snel gezwaaid met dat document dat niemand de voorkaf goed heeft kunnen lezen. Want waar we ook, waar die, en dit gaat over die aangifte die is gedaan natuurlijk tegen de heer Zibilo en Rusland. Het gaat om corruptie bij de bouw van de centrale aan de Saramaka-straat. En de Saramaka-straat, zoals iedereen dat weet, dat is de EBS-centrale die daar is. Daar worden een aantal nieuwe generatoren gebouwd. Die centrale die wordt uitgebreid. Maar het document waarmee de VP ging zwaaien, op de voorpagina, gaat u zien, staat er geschreven DPP TLF. En TLF staat voor Tout Liveau. Dus je zwaait met een document van Tout Liveau, maar je praat over de Saramaka-straat. En dan zou je kunnen zeggen, ja, het is toch allemaal een centrale. Een centrale is een centrale. Nou, een centrale is geen centrale. Een centrale aan Tout Liveau is compleet anders qua inrichting, qua ontwerp, qua constructie, qua milieu, qua emissies, qua geluidsoverlast dan eentje in de Saramaka-straat. Dus Tout Liveau is gecanceld. En dan ga je dus met een document van een gecancelde tender zwaaien. En waar het helemaal niet over gaat in deze. Dan vraag je af, waarom doe je dat? Ik heb verschillende verklaringen, dus ik weet het niet. Maar je hebt in Suriname de uitdrukking, wie een hond wil slaan, vindt licht een stok. Misschien is het wie boter op zijn kop heeft, vindt licht een parasol in deze. Die aanbesteding is gestopt. Kijk, men is die aanbesteding gaan doen op Tout Liveau, wetende dat het niet hoefde. Ik kan je dat garanderen, dat het niet hoefde. Men heeft het toch op een broeie manier doorgedrukt. En op een gegeven moment is er binnen EBS zoveel weerstand daar tegengekomen dat men genoodzaakt was om het te stoppen. Kijk, EBS had een mooi bedrag bij elkaar gespaard, een aantal miljoen. En de inkomsten van I Am Gold, die waren gecedeerd, die zouden weer vrijkomen. Nou, dus je zet dat geld als onderpand, maar op een gegeven moment is zeg maar die lening terugbetaald en dan komt het weer vrij. Nou, toen zag men van, hé, daar is een mooie jank te maken. Dus we moeten snel een groot project gaan verzinnen. En dat groot project was in eerste instantie Tout Liveau. En dat is dus onder druk gestopt. En toen heeft men, à la minute, dat was ergens in december vorig jaar, heeft men besloten om toch maar prioriteit te geven aan het stelen van geld en het risico genomen om het dan zonder aanbesteding te gaan doen. En dat is die domme fout die men heeft gemaakt. Overmoedigheid. En misschien waande men zich keizer van de EBS, dat men dat zonder meer kan doen. En nu komt alle rommel naar buiten en dan probeert men dat een beetje recht te praten, maar dat lukt niet echt.